mensen, het team van Carnavalskribbels is natuurlijk weer onderweg, zoals je inmiddels van ons gewend ziet. En we gaan straks eens kijken in Neer bij de Quiebussen, want zoals je weet, op sommige plaatsen hebben ze een prins, sommige plaatsen zoals Ohe en Laak, die hebben zelfs een prinses, sommige plaatsen gaat een prins en prinses, maar in Neer, daar hebben we een vorst. Wat zeg ik? Een vorst, daar hebben ze heel veel vorsten vanavond, want het is namelijk het alternatief vorstentreffen. Gaat je met? Hey, wie is het hier Neer? Ja, zoals we zien komen is het hier een gezellige boel. Dank je zo. Hè? Ja. Maar hier zie ik wel tamelijk veel mensen die er goed zijn als vorst. Dat is ook juist de bedoeling van deze dag. Oh. Ja, want dit is eigenlijk, voorheen was het vaste lovenbal. Nou goed, dat leeft een beetje terug in aantallen bezoekers. En dan hebben we gedacht, we moeten het anders verzinnen voor de avond. En dan hebben we gedacht aan het alternatief vorstentreffen. En zoals we zien is dat bij deze al geslaagd. En hoeveel van die patroons zijn er nu hier Neer, van die vorsten? Ja, als ik in de geheugen moet, ik denk een stuk of 10 al zeker. En ze blijven nog binnenkomen, zoals ze zien. Die staan er nog een deel te wachten weer. Dus dat gaat wel goed. Missie geslaagd, zou je zeggen. Ja, soms hebben ze ook vorsten die eigenlijk vinden dat ze een alleenrecht hebben. Veel ze niet een beetje bedreigd? Nee, ik vind me zeker niet bedreigd. Want het is natuurlijk goed dat er zoveel mensen zijn die toch ook in deze rol willen zijn. En dat is wel zeggen dat we voor de toekomst vorsten genoeg hebben. En dan ben je niet bang dat die zich een beetje gaan strijven onderheen? Nee, want een neer wordt niet gestrijveld. Want ik heb een zwijgel omhangen. Ja. En dat wil ervan zeggen, niet zwijgelen maar meedoen. En dat gebeurt hier nu. Ja. Wat voor een vorst? Een vorstquiebus. En wat hebben ze allemaal bieden eigenlijk, als ik vragen maak? Mijn scepter, dat is ja, voor de zweet van de kop af te vegen. Ja, en een warme mandje, zodat ik naar huis te fietsen. En ik zocht naar de... Ik zocht dan naar de paar slepen met een wc-pot, wat is dat? En wist zo niet, waar je toevallig nog staan. En we dachten, we zitten daar ergens op en dan gaan we daar met rondvaren vandaag. En heb ik al een spreuk? Ja. 18 plus, wij houden ons kapje op water. Hallo. Wil ze dat spreuk alsjeblieft nog één keer zeggen? 18 plus, wij houden ons kapje op boven water. Het zorgt voor een hoop carnavalskribbels tot te zien. Dank u wel. Hey, was u ook vorst vandaag? Ik ben alles in één. Hoe bedoel u? Ik ben vastelandenvereniging, ik ga mee. Ik ben vorstin, woordvorstin, penningmeester, secretaris, noem maar op. Heere God, de christenen allemaal gedreigd. Ook, blijft wel eens aan tijd, gebeurt doorgaan, En hier ook net een paar op tafel, jullie dat ook idee? Ja, dit is nog het van de boerenbroelen van 2001. Ben ik hier neer getrouwd met Bert. En toen hebben we alles met de bar gedaan. En je mag gewoon op zo'n spreuk. Daar moet ik dus vanavond nog heel even gaan bedenken. Ja, maar Dan wachten we even, komen we naar terug. dat komt allemaal goed. Ik wil nog het vragen, hè. Hebben ze toen ook al een beetje last van carnavalskribbels nu ze vorstbus? Wat zei ze? Hebben ze last van carnavalskribbels? Het ganse jaar door. En eindelijk is het weer binnen zover. Dus dat ze er eigenlijk geen last van, dat is heel fijn. Wat zei ze? De muziek en de joekspel, die spelen goed. En dan gaan we toch loes drukken, los dat chillen. Ja joh. Kijk op hier. Was u al in de vorst? Nee, ik ben geen vorst. Huh? Ik ben een adjudant. Oh,
En hier is de bienenvorst? Ja, ik doe bij deze vorst. Oh, en even onder ons, wat is dat voor een vorst? Ah, een fantastische vorst, echt geweldig. Ja, Pascal van zijn fiets, super vorst. Okay. De vorst van het grote koor. Ja. En wat vind je hem zo geweldig? Tot nu toe alleen maar vlees met het grote koor, geweldig. Super. Alleen één probleem. Ja. Dat is de drankrekening. Die kregen we op de stad met zo'n ongeveer 400.000 euro in de rood. Bij de brouwerie. Daar komen we er maar aan doen. Ik heb een idee van zo'n hè. We doen alle dorpen hier, Midden-Limburg met een optocht. We maken een grote wagen en dan moet er rood zitten komen. Kijk chic. En ik wil even hier, gaat je ook in de spreuk of niet? Ja, moet je even naar onze vorst volgen en een fantastische spreuk. Oké. Dan komt nu de spreuk van de vorst uit Neer. Ja? 3 dagen op een vel, diep en knalke hel. Dat is de drummer. Wat meneer? Dat is de drummer. Af en toe ken ik drummen, ja. Hey, en mag ik het vragen? Wie is het met die carnavalskribbels? Ja, we gaan nu in de kriebelen en een paar keer zetten ze me goed erop hebben. Geweldig dat 30 man de in me gekregen hebben. En dat schitterend dat voor de jongens. En hier hebben allemaal die mensen een keer weer op die buurman staan met een zeppelijk in het zwaaien. Lekker genieten van het leven, dat is vasteloving. Geweldig, veel plezier. Ja, dank u wel. Hoe is het eigenlijk met de carnavalskribbels vandaag? Ja, die zijn al vanaf 9:30 bezig dus. En die hebben eigenlijk... Gisteravond? Ja, gisteravond zijn we aan elkaar geweest. En vanmorgen moesten we foto's maken met deze hoogheid. Vanmiddag foto's maken. En toen naar de mensen naar meneer Pastoor. En nu zijn we weer hier. Dus ik denk dat het heel goed zit met die kriebels. Ja, dat heb ik ook. En de dag gaat er even. Dat gaat er zeker vanaf, hè. Zo door gaat helemaal vandaag. Ja. Ik wens je heel veel plezier en heel veel succes met deze nieuwe uitvinding. Komt zeker goed. Ja, trouwens, wij hebben het eigenlijk bedacht dat alternatief vorst te treffen. Ja, ik denk dat een paar mensen hebben gemeend toch in een vereniging om het op een iets andere boek te gooien. En er zijn een paar mensen die er aangewezen, die hebben zich aangetrokken. En ik denk dat ze tot nu toe fantastisch werk hebben geleverd. Dat denk ik ook. We gaan eens met je wel een pilsje drinken, ja? Dat doen we zeker. Meer dan één. We vinden het schoon om te zien dat je er tijd en energie in steekt om dat hier vanavond te presenteren. We hebben maar liefst 14 vorsten of vorstinnen die zich al opgegeven hebben. Maar zijn er nog alternatieve vorsten of vorstinnen in de zaal die zich nog niet hebben aangemeld bij Rob Poels? Dan kan dat nu hier. Dan weten we dat je hier zit en dan kunnen we u straks ook naar boven roepen. Hé, wat doet er van vanavond? Nou ja, we zijn net bezig, hè, maar het loopt al goed vol. Dat is heel schoon, toch? En, heel veel vorsten, moet ik zeggen, alternatieve vorsten staan al boven op een boek. Hè. Dat is voor een soort alternatieve vorst? Alternatieve vorsten, wat dat zijn? Nou, dat zijn vorsten die zich voordoen als vorst. En die proberen natuurlijk de anderen de echte vorsten loef af te steken. Heel veel plezier. Zo werkt het. Dat is een leuk neerspelke volgens mij. Ja, dat is een heel leuk spel. Kan ik moet ook zeggen, dat is een hartstikke goed idee van die jongens. Hé, ik heb begrepen dat ze vandaag jarig was, klopt dat? Ja, dat klopt. Gefeliciteerd namens iedereen naar Noekie. Ja, dankjewel. Dankjewel. En fijn dat je me allemaal proficiat wilt worden. Zorg dat ook een beetje voor carnavalskribbels. Zorg dat ook een beetje voor carnavalskribbels. Ja, met al die met de wassenlauwe en die kriebels die zitten er van boven de longen in. Dat is zeker. Als ze dat zien en die mensen amuseren zich goed, dan bekriept ik dat gevoel van, oh, wat is dat toch zo, hè? Wat voor een orde is dit? Van de dames RKS via Neer, de voetbalclub. Super! Is het gezellig hier vanavond? Ja, super gezellig. En dik best de vorst? De
Prinses ben ik geworden. Wij zijn de Weerse van de voetbalclub. Ik ben maar een halve Neerse, dus wij zijn de Weerse. Je is toch een heel Neerzoet? Oh, toch wel. En wat heb ze een leuke scepter? We hebben onszelf, we hebben de ganse avond geversierd. En dus ook de scepter. Moest ook echt leven. Dus. Kijk, en heb je ook al een spreuk zo samen? En een leus? Ja. De 6 of Neerse! De 6 of Neerse! Zie weer Weerse! 6 of Neerse! Zie weer Weerse! Wat zit je prachtig verkleed, dames? Ja, dank je, dank je. Hebben ze dat zelf zo allemaal bedacht? Ja, eigenlijk van eigen idee, ja. En die lopen heel veel vorsten rond. Die moeten toch helemaal op je vallen zo, als je zo net erbij loopt. Ziet straks later op avond. Wij weten. Zeg, en heb je dit nu zelf gemaakt, allemaal toes? Nee, de huid niet, die laten we altijd maken. Maar we geven wel altijd ons eigen thema door. En dan maken we dan wel los kleden op. Dus dat doen we dan wel. Ja. Zeg, en als je dan met z'n bezig bent, zorgt dat er nog een beetje voor carnavalskriebels. Wie zegt dat, sorry? Als je dan mee bezig bent om dat ineen te zetten, om dat te maken en te bedenken. We beginnen we ook al veel de helft van de helft met. Hè? Dus ja, we zijn eigenlijk het hele jaar er toch alweer mee bezig. Ja. En dan kun je nog meer dagen aan zo, met die dagen. Ja, we hebben binnen iedere dag geen anders aan. We hebben de kast en de zolder vol staan en hangen met klei wat we al in de jaren aan hebben gehad. Ja. Nou, van mij kreeg je de eerste prijs hier. Ja, we zien. Ik weet niet of we met mogen doen, want we beginnen volgende Forstinbios aan. Maar in ieder geval, als de mensen ook zijn, dan zorgt dat zeker voor heel veel carnavalskriebels, dat weet ik zeker. Ja, die hebben we altijd. Ja, zeker dat. Ja. Die complimenten dan. Dankjewel. Ja, volgens moesten ik ook een beetje uitdoen, dat volgens, of niet dan? Ja. Was het een zware beslissing om vorst te worden dit jaar? Ja, het was geen beslissing, hè. Er werd zoveel gekozen. Oh. Ja, het kan niet iedereen worden. En heb je dat veel steekpenningen gekost? Nee, dat is helemaal eerlijk verlopen voor zover ik weet. En waar was er nu precies vorst van? Van de buurt Friestaat, alternatieve vastelavondsvereniging Hansum. Wow, Hansum. Hey, en heb je een spreuk? Ja, een leus. Maar ik hou wie laat, plezier zat. Ja, dat nog eens. Veel plezier, hè? Bedankt. Ja, dat zal wel lukken. Komt goed. Vertellen wie dit bedacht is? Wie dit bedacht is? Ja, een paar jaar terug heeft meer een alternatief shutterfeest gehad. En dat was enorm geslaagd. En wij zitten met de vastelavondsvereniging met een activiteit die doorblooide. En toen zag iemand van waarom geen alternatief vorst te treffen. Ja, zo dood. En zo te zien, ja, 7 keer zoveel volk als vorig jaar. En de Emersworst toen, hè, toevallig? Ja. Ja, ik was toen ook bij die chatterie, dus ja. De complimenten, want dat is erg leuk. Ja, we zien ook wel aangenaam verrast op het resultaat, ja. Zorgt dat ook voor een
nou carnavalskribbels? Zorgt dat nou voor carnavalskribbels? Ja, carnavalskribbels hebben we gewoon deze tijd allemaal nog. Okay. Dank je. Mag ik dich met Vorstin aanspreken? Ja, dat mag. Oké. Vorstin, mogen de mensen toes die de spreuk weten? Wij zijn goed, wij zijn gaaf, Allah. En hoe groot is uw gevolg, Vorstin? Wat nu? Hoe groot is die gevolg? We zijn met 18 man. 18 vrouwen. Hey. Supertal! Ja. Van de worst tot aan de mens.